niemand die Agatha de heks ongestraft slimmer af is, maar dan ook niemand. En dat geldt ook voor die afschuwelijke kleine smurfen. Ze hebben me voor gek gezet. Ze hebben mijn toverhangen vernietigd. Ze hebben zelfs een van mijn 9 levens gestolen. Maar gelukkig heb ik nog 8 levens over van mijn wraak. Waar was ik? Oh ja. Een vleugje slechte adem. Een scheut paddenspuug en voilà! Het is klaar! Een dronk op de smurf en hun ondergang. Gelukt, ik ben een smurf! Oh, yuppie! Oh, het is een perfecte gedaante verwisseling! Ik heb geen staart! Verdraaid, dan moet ik er eentje gaan maken! Oh jee, dat zal niet gemakkelijk gaan! Met deze erwt zal het wel gaan. Eerst een beetje verf erover, zo. Een druppeltje lijm. En voilà! Nu zal het wel gaan. Zo, en nu alleen nog maar een smurf vinden. Maar waar? Ah, natuurlijk, een sarsaparillaveld. Dat is een walgelijk zoetriekende plek waar je zulke walgelijke zoete smurfen kunt vinden. Ham, bam, tadam, die toe. Oh, heerlijk, wat een beeld van een smurf ben jij toch? Oh, broertje. Hallo, smurfgenoot. Oh, dag. Neem een sarsaparilla blaadje. Wat verschrikkelijk. Verschrikkelijk lekker, bedoel ik. Zeg, vond jij het ook zo heerlijk, smurf met grote smurf op de smurf gisteren? Natuurlijk vond ik dat. Waar heeft hij het in zijn hemelsnaam over? Zeg, we smurfen terug naar het dorp. Het dorp? Oh, heel goed. Dat gaat de goede kant op. Zo, iedereen op zijn plaats smurfen. Oh, dat is waar ook. Het is tijd om de smurf smurf te vieren. En voor mij is het tijd om mijn wraak te vieren. Hé, hey, jij daar, smurf. Waar ga jij heen? Vooruit op je plaats. We gaan nu beginnen met het feest. Opgelet, smurfen. Gaat-ie. Hoeha, tralala. Oeps. Oh, sorry. Stop maar. Jij was aan het snurken in plaats van smurfen. Oh, werkelijk. Ga jij maar ergens anders heen, snurksmurf. Het zal je leren de boel in de war te schoppen. De boel in de war schoppen, dat is nog maar het begin. Aha. Niet gek. Maar een beetje rotte wortelgif zal het nog kruidiger maken. Soep is klaar aan tafel. Oh, wat heb ik een trek. Oh, ik heb zo'n honger. Ik haat honger. Ja, ik ook. Eet smakelijk, smurfen. Snurfie? Oh, nee. Dank je. Ik heb geen honger. Het is zeker een langzaam werkend vergif. Voelen jullie allemaal wel oké? Okay? Oh, ik heb een nood aan jou, hoor. Rust. Om je de waarheid te zeggen, Snurkie, maken we ons zorgen om jou. Ja, je doet ze onrustig. En je eet niet. Doe je mond open. Oh, nee. Alsjeblieft, nee. Ik ben op een weinig gifdieet. Oh, ik bedoel... Ik geloof dat ik wat frisse lucht nodig heb. Ik moet te weten komen wat er fout ging. Ach, vuile was!
een hangbrug. Hoe maak ik hier een valbrug van? Snurkie, Snurkie, ik heb een verrassing voor je. Voor mij? Oeh, wat aardig van je. Ja. Jij, kleine snertsmurf, ik zal je. Wacht. Oh, die smurf brengt me op een briljant idee. Oh. Lieve kleine smurfen, dit is inderdaad een groot moment. Dankzij jullie harde smurfen waren wij in staat om deze kunstsmurf te smurfen, waardoor wij de kans smurfen naar de overzijde te smurfen. Als ik ooit dat woordje smurf nog eens hoor, ik krijg er de kriebels van. En nou het moment waarop jullie allen gewacht hebben. Hoera! Hoi, hoi, hoi! Het ga je goed, kleine blauwe stumpers. Oh, zo'n sluwe, oneerlijke kleine smurf heeft mijn sabotage gesaboteerd. Hé, hey, Snurkie, wat zit je dan nou te liggen? Kom mee. Ik moet een ander plan bedenken. Ik moet. Help, Smurf, red me, help. Ik red je, Snurkie. Oh, help. Help, red me. Oh. Hou dit nou goed vast, potige. O, smurven, trekken. Rustig. Hoe kan die brug nou in Smurfs naam instorten? Smurfen, ik heb schokkend nieuws. Dat ongeluk van vandaag op de brug was geen ongeluk. Oh. Er is een smurf in ons midden. Een smurf? Wie zou er nou zoiets kunnen smurfen? Ja. Hoe kan dat nou? Het wordt me hier een beetje te gevaarlijk. Ik kan beter ergens anders op wraak zinnen. Hey, iemand is zijn staart kwijt. Nee, ik gelukkig niet. Grote smurf, is dit uw staart? Staart? Alle smurfen. Die smurf is een valse smurf. Draai om. Zeg, waarom knijpt u mij? Om te zien of je staart echt is. Een valse smurf zou geen kick gegeven hebben. Ga vlug de anderen roepen. Ik heb het. Vannacht, als iedereen ligt te slapen, brand ik hun dorpje plat. Snurkie, kom gauw. Grote smurf heeft ons iets heel belangrijks te vertellen. Smurfen, er is een bedrieger in ons midden. Een valse smurf met een valse staart. Is jouw staart echt? Ben jij een valse smurf? Ja, jij. Wat dacht je dan? Niet aan mijn staart komen! Hey, Snurkie, draai om! Uit mijn weg, laat me er langs! Hey, stop! Dat is de valse smurf! Stoppen! Kom hier, bedrieger! Kom eruit! Doe open! Ja, doe open! Jij daar binnen, wie ben jij? Ik ben Agatha, de valse maar beeldschone heks. Ik maak een toverdrankje om er weer normaal uit te zien. En dan roei ik jullie allemaal uit. Ik trap jullie allemaal plat. Vlug, we moeten de deur forceren. En nou nog een paar druppels paddenstuur en... Het is klaar! We zijn te laat! Nu heb ik jullie allemaal, kleine mini-putters! Wacht eens, jullie zijn zo groot! Nee, jij bent zo klein! Uit mijn buurt! Vlug, smurfer, voordat ze wegsmurft! Wacht, ik kan alles uitleggen.
Ik meen er geen woord van al die nare dingen die ik zei. Ik maakte een grapje. Ik wilde eigenlijk alleen maar zijn zoals jullie. Geloven jullie de lieve tante Agatha niet? Nee! Zeg, kunnen we niet naar mijn huis gaan om de zaak te bespreken onder het genot van een goed glas en een warme hap? Oh ja, dat zou ik moeten doen, zeg. Bij nader inzien is het beter van niet. Ziezo, Agatha. Uit met de pret. Oh nee, alsjeblieft. Alsjeblieft, je zult mij nooit meer horen snurken in het dorp. Nooit meer. Kom nooit meer voorbij dit touw, jij lastpostheks. En nou wegwezen. En laat je verkleinde formaat een lesje voor je zijn om je leven te beteren. Oh, dank u, dank u. Maar wij zijn nog niet uitgepraat. Ik heb nog een hele reeks levens over. Ik krijg ze nog wel. Oh, waarom doet die stomme vogel er zo lang over? Als die onhandige kaalkop het lef heeft om zonder mijn tovenaars weekblad terug te komen, verander ik hem in een kalkoen, gebraden met alles erop. Ah, het paradijsvogeltje van me. Je hebt het. Ik wist wel dat je het kon. Ah, ah. Het is hem, Harlekijn, mijn held. Konden we maar bij elkaar zijn, wat zouden we prachtig kunnen toveren. Ah, ah. Ach, daar moet toch iets op te vinden zijn. Ah. Hoewel, waarom zou ik hier zitten wachten? Ik ga regelrecht naar zijn kasteel toe. Het is maar op een steenworp afstand, zeker als ik met mijn vogeltje vlieg. Hé, hey, Leula, kun je niet wat harder vliegen? Kijk, Azrael, hier zo smurfsporen, een smurvenpad. En als ze terugkomen, die rampzalige smurfjes, blijven ze kleven als vliegen aan een vliegenstrook. Zo, daar komen ze. Vlug, Azrael, vlug, vlug. Oh, oh, klungel, niet nog eens. Oh, sorry, Smurfin, maar ik dacht dat ik iemand smurfte die op een vogel vloog. Ah, het lijkt wel alsof ik op een kanarie vlieg. Als ik ga lopen, ben ik er nog veel vlugger. Zet me hier maar af. Dat was nou ook weer niet de bedoeling, kaalkop. En vergeet niet te komen als ik op het fluitje blaas. En snel, begrepen? Stomme oude zak met veren. Ik geloof dat ik maar eens een nieuwe vogel neem. Daar komen ze, Azrael. Schrijf! Wat is dat? Daar heb ik je. Agatha! Heel erg grappig, karnemelk. Heel erg grappig. En haal me nu hieruit, paddenkop. Je hebt jezelf hier ingewerkt. Kom er dan zelf maar uit. Goed dan. Dat zal je misschien leren om je idiote neus in die mijn zagen te steken. Want ah, wat is dat al? Zet me neer. Zet zoals je wilt. Toe, Agatha. Mijn lieve Agatha. Haal me eruit. Toe, ik zal alles voor je doen. Ah, wat kan zo'n dwaze pop als jij voor mij doen? Niet. Bovendien heb ik wel wat belangrijkers te doen. Zoals het zoeken naar een introductie bij Harlekijn de Grote. Dat is pas een echte tovenaar. Harlekijn de Grote? Oh, Harlekijn de Grote. Nou, het is maar dat je het weet, maar Harlekijn is een erg goede vriend van mij. Goeie oude Harlekijn. Vorige week nog, je kent hem? Oh, waarom heb je dat dan niet eerder gezegd, karnemelk, mijn liefje? Je moet hem aan me voorstellen. Misschien, maar wat zit er voor mij in? Nou, als jij die kleine smurfje zo graag wilt hebben, heb ik precies wat jij nodig hebt. Ja, ik heb een toverfluit die smurfen van kilometers ver aantrekt.
Echt waar? Geef eens hier, geef eens hier, geef eens hier, geef eens hier. Je krijgt het. Maar eerst de introductie. Pas als Harlekijn mij een bezoek heeft gebracht, zullen we zeggen vanavond. Oké? Oké. Kom, Azrael. O, grote Smurf. Als Gargamel die toverfluit maar niet te pakken krijgt. Kom, Smurfjes van me. We moeten verhinderen dat hij een uitnodiging smurft aan Harlekijn. Wie dat dan ook is. O, schitterend Harlekijn. Kom bij me langs. O, Harold, daar ben je dan, mijn kleine tortelduif. Die oude heks wil de grote tovenaar ontmoeten, hè? Ach, mijn goede vriend Harlekijn. Harlekijn de Grote. Nou, dan moeten we haar maar eens geven wat ze wil, hè, Azrael? Eens even kijken. Ah, dit is goed. En als ik mij eenmaal heb verkleed, dan zal dat oude wijf mij nooit meer herkennen. En hij kent Harlekijn niet eens. We moeten Agatha beletten dat ze hem die toverfluit geeft. Maar is haar kasteel niet erg ver weg, grote Smurf? Niet met een vogel, Smurfin. Ooievaartje brengt ons. Schiet op, Smurfjes van me. Oh, hier is het. Met mijn toverde muziekdoos. Ik hoop dat hij nog werkt. Oh ja, hij doet het. Nou wordt mijn avondje met Harlekijn de Grote echt als een droom. Hij gaat door de knieën. Ah, dat is waar ook. Ik moet niet de zogenaamde toverfluit vergeten. Namelijk mijn vogelfluitje. Die stomme karnemelk heeft het toch pas door als het te laat is. Ziezo, dat houdt die lelijke vrattenkop wel voor de gek. Excellent! En nu, Azrael, is het jouw beurt. Rustig maar, Azrael. Het doet helemaal geen pijn. Azrael, kom mee! We kunnen onze lieftallige Agatha niet laten wachten, hè? Azrael! Aha, een stukje paddenvrat en een beetje salamander-ei. Dat zijn dan de snacks. Zo, en nu een vleugje parfum. Afkomstig van een stinkdier. Oei, daar lukt het altijd mee. Zo prachtig. Als Harlekijn de Grote niet gauw komt opdagen, verander ik die stomme karnemelk in een worm. Alhoewel, hij is al een worm. Oh, hoe zou dat hem al zijn? Maar Harlekijn, wat een verrassing. Wat een verrassing. Zo, u bent Agatha. Mijn goede vriend Karnemelk zendt u zijn beste groeten. Ach, Karnemelk, wat een schat. Ach, kom toch binnen, kom toch binnen, kom toch binnen. Dank u, dank u, dank u, mevrouw. Daar is het. Oh, grote Smurf, denkt u dat Karnemelk er al is? Iets om uw dorst te lessen na uw reis, Harlekijn, schat. Het is verrukkelijk. Wat is het? Oh, iets lekkers wat ik zelf verzonnen heb. Slangencocktail. Verrukkelijk, mevrouw. Oh, nog een beetje? Blijf hier. We hebben je nodig. Nee, dank u, mevrouw. Het was echt genoeg. Ik moet er echt aan door. Kijk, grote Smurf. Dat is vast het toverfluitje. Ik kwam alleen even langs om een fluitje mee te nemen voor mijn goede vriend. Karnemelk de Grote. Hij zei mee... Dat... Nu al weggaan? Oh, nonzin. Je bent er nog maar net. Kom, we gaan praten over toveren. Zie zo. Zit je gemakkelijk? Ach, Harlekijn, jouw charme is zo betoverend. Natuurlijk ga ik met je dansen. Eigenlijk doe ik niet aan dansen. Echt, echt. Ik moet nu gaan. Dit is de smurfige Maartjes. Ik weet niet wat er met me is. Ik heb nog nooit eerder gedanst. Echt waar? Oh, je danst zo. Oh, zo sierlijk. Zo, Oh, zo zelfverzekerd. Oh. En jij dacht dat je een knuggel was. Ah!
duizelig. Harlekijn, ik geloof dat ik flauw val. Ja, mijn paard. Oh, nee. Oh, Harlekijn, oh, Harlekijn, mijn innige liefde. Gargamel heeft het toverfluitje. Vlug, we moeten zo snel mogelijk wegsmurfen voor Gargamel het gebruikt. Oh jee, we moeten hem smeren. Oh, Harlekijn, waar ben je, mijn innige liefde? Ik heb het toverfluitje. Oh, maar vraag me vooral niet wat me dat allemaal heeft gekost. Ja. Ik weet dat je verlegen bent, maar dit is belachelijk. Harlekijn, hallo. Nou ja, hij komt alweer terug. Oh, wat een man. Maar dat is ook geen wonder, immers. Ik heb charme. Ik heb schoonheid. Ik heb een baard. Een baard! Oh, oh nee! Dat was Gargamel! Waar is zij? Waar is die verrader? Oh! Hier zijn we veilig, Azrael. En nu, blauwe ellendelingen, kom maar, waar jullie ook zijn. Denkt u dat we buiten bereik van het toverfluitje zijn, grote Smurf? Ik hoop het, Smurfin. Oh, nee! Geen Smurf te bespeuren. Ik zal het nog eens een keer proberen. Daar is die! Het werkt! Het toverfluitje werkt! Fluitje. Het is helemaal geen toverfluitje. Het is Agatha's vogelfluit. Een vogelfluitje? Toe, alsjeblieft. Ik heb mijn lesje geleerd. Zet dat ding toch af. Maar Harlekijn, liefje, het speelt ons liedje. En nou dansen jij, wezelachtige, lelijke puntneusdans! Oh ja, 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 natuurlijk, ja, oh, zet toch af! Smurfjes van me. Dat dacht ik al. De tovermaskramer. En als hij door het bos komt, nou, dan betekent het niet veel goeds. Nee, dat betekent niet veel goeds. Mami komt hier vanavond. En als ik voor haar geen verjaarscadeautje heb, wordt het pas echt vervelend. Dan word ik weer in een pad veranderd. Of nog erger. Kom, misschien halen we de stad nog voordat de winkels sluiten. Gargamel, juist de tovenaar die ik zocht. Voel niets voor een amulet. Uit de weg, oude chagraar, ik heb haast. Een talisman soms, een spreuk, dat is toch aardig als cadeau? Een mooi cadeautje voor mami soms, iets leuk en goedkoop. Goedkoop? Ik heb toevallig wel over mijn moeder. Wat heb je voor goedkoop? Hoe goedkoop? Eens kijken. Ik heb, 1 stuiver. Ik zie je nog wel in het voorjaar, Gargamel. Doe, alsjeblieft. Bedenk toch hoe goed we vroeger zaken deden. Dat weet ik wel. Doe, alsjeblieft. Je moet toch wel iets voor mij hebben. Gelukkig voor jou ben ik een goeier, Gargamel. 1 oorbel. Ik verkoop ze anders niet afzonderlijk, maar voor jou wel. En op deze moet ik geld toeleggen. Wacht, wacht. Wat voor kracht bezit hij eigenlijk? Geen idee. Het was een uitverkoopje. Adieu, Gargamel. Dit is klasse, Hexagata. Het woord schiet me altijd te binnen als ik aan jou denk. Dat doe ik nog alles. Je bent me een vleiert, zeg, schatje. Foei, hoor. Wat vind je mooi? Ik ben bang dat ik al tot over mijn sierlijke oortjes in de toverspullen zit. Ah, deze oorbel, die neem ik. Waar is die andere?
Ik heb hem verkocht aan Gargamel. Karnemelk, hè? Dat is niet zo ver vliegen. Maak dat je wegkomt. Voor ik je nog in een bijzettafeltje verander. Het was me nog genoegen bekend. Precies wat ik nodig heb om die lastige smurf op te sporen. Nou, nog die andere oorbel van Gargamel. En ik denk dat ik wel weet hoe ik daaraan kom. Ja. Pareltanden, glanzend haar, raakt bij iedere man een snaar. Lieflijk lachje, fop de man, zodat ik hem verleiden kan. En nu eens kijken of het werkt. Niet te vergelijken met mijn verblindende echte schoonheid. Maar het moet genoeg zijn om Gargamel voor de gek te houden. Vlieg, mijn diertje. Vlieg, vlieg, vlieg. Idioot! Bij de eerste de beste gelegenheid ruil ik je in voor een bezem. Hoe kom ik nou toch ook alweer bij Gargamel? Ik weet dat het in de buurt moet zijn. La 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 la. Oh, hemeltje. Ik ben verdwaald. Wat moet ik doen? Eens kijken. Mos groeit toch op de noordkant van een boom? Of de zuidkant? Of de oostkant? Smurf, een beeldschone prinses. We moeten haar helpen, ze is verdwaald. Een prinses in het bos, helemaal alleen. Dat klinkt eigenaardig. Alsjeblieft, grote Smurf, we moeten opschieten. Anders overkomt haar iets. Goed dan, Smurfin, we gaan. Maar voorzichtig. Die stomme karnemelk moet hier toch ergens wonen? Aha, ik wist wel dat mijn richtingsgevoel mij niet zou bedriegen. Je moet het zo zien, Azrael. Eén oorbel is beter dan helemaal geen oorbel. Wat is er vroeg? Kom eraan, mami. Wat fijn om u weer te zien. Hi. Ben jij toevallig die knappe, sterke, moedige, machtige en aardige tovenaar Gargamel? Ja, toch? Dit zijn vast haar voetstappen, grote Smurf. Ze leiden naar Gargamel. Oh nee, we moeten haar redden. Wie weet wat Gargamel allemaal met eruit gaat halen. Oh, ik weet niet hoe ik je bedanken moet. Toen ik van die marskramer hoorde dat hij die andere aan jou had verkocht, had ik nooit gedacht dat ik ze allebei zou krijgen. En ik wilde ze zo graag. Ze zijn zo schattig. Schattig. Oh, wat aardig van je om hem aan mij te geven. Hou je mond, jij. En ik mag hem dus echt houden? Alles wat je wilt, mijn kind. Schattig. Bye bye, schatje. Doei. Wacht. Wie ben jij? Waar kom je vandaan? Waar is die maffe vogel nu weer? Daar heb je de grote Smurf. Ze gaat weg bij Gargamel. Ik hoop dat hij dan niet gesmurfd heeft. Dit is heel erg verdacht. We volgen haar op een afstand. Wakker worden, kaalkop. Je wordt nu getuige van mijn mooiste moment. Oh, het is geen prinses. Het is die oude Agatha. Wat is er van plan, grote Smurf? Ik weet het nog niet, knutsel. Die domme marskramer beseft niet wat hij heeft verkocht. Ik heb alleen maar deze toveroorbellen nodig om voor altijd die ergerlijke smurfen te vernietigen. Dit wordt gevaarlijk, Smurfen. Agatha heeft de befaamde oorbellen van Sonoria. Ze kan ons nu op kilometers afstand horen. Overal in het bos. Maar dan kan ze ons dorp vinden. Wat doen we, grote Smurf? Schone maagd. Oh, slangenschub, ook dat nog. Rot op. Ja! Oh, prachtig, daar ben je. Prachtig, ja.
Wat voer je hier toch uit? Ik ben op zoek naar bijenhoning. Ach, wil jij zo lief zijn om wat te pakken? Daarboven? Met de bijen? Natuurlijk. Jij bent er toch niet bang voor? Schiet op. Kom, Azrael. Mevrouw wenst honing. Ik kan maar beter mevrouw blijven tot die helemaal weg is. Kom, smurfjes van me, naar het dorp. Ik wil dat iedereen hier blijft tot ik weet hoe ik Agatha moet wegsmurfen. En wees allemaal smurfelijk stil. Ha, hier zal ik ze goed kunnen ontvangen. Hoe was het ook alweer? Slimme steentjes aan mijn oren, laat mij toch uw klanken horen. Ja, ja. Ze doen het fantastisch. Grote Smurf, Grote Smurf, waar is Luilak? Grote Smurf. Smurfen, jullie zijn er geweest! Haast de muziek, jij kan ons redden! Hou nog even vol, blauwneuzige snurkert. Je brengt me regelrecht naar jullie dorp! Blazen, muziek, blazen! Muziek, Smurf. Die oorbellen kunnen er niet af, zolang ze geluid opvangen. Ik heb alles onder controle, Azrael. Ik sla hem gewoon los met deze lange tak. Begrijp ik het? Dat was mijn geliefde. Wat kan er nou gebeurd zijn? Agatha! Agatha? Ik ben Agatha helemaal niet. Ik ben je mooie, verleidelijke. Oh. Oei. Het middel is geloof ik niet waterdicht. Wel jij mij verschut zetten, hè? Ik zal je... Je handen blijven van mijn schubbelen af. Hé, muziek! Goed gesmurfd, muziek! De smurf van de dag! Yeah! Ha, een misselijke oude heks. Al knorde je vlak onder zijn neus. Dan zou die nog niet weten wat schoonheid is. Naar huis, Harold. Wij weten als we te veel zijn. En het ergste van alles is nu, Azrael, dat ik geen verjaarscadeautje meer heb voor mami. Geen verjaarscadeau voor mami, hè? Jij verwend rotkereltje. Aan een rattenzwijn als zoon had ik nog meer gehad. Mami, doe! Ik zal het uitleggen! Ja, een rattenzwijn. Waarom niet? Oh, nee! Ach jee, wat heb ik veel te doen. Men zegt wel eens dat een vrouw nooit klaar komt met haar werk. En dat is waar ook. Ja, ik weet het. Oh jee, wat moet ik opschieten? Alle blaadjes in het bos moeten rood zijn met Allerheilige en er is nauwelijks tijd. Oh, tijd, waar blijft de tijd? Ik heb er al te veel van verspeeld in de zomer. Ja, ik weet het. Zie je dan niet dat ik me haast? Nou, dan gaan we maar.
Goed zo. Goed zo. Plaats hem nu 90 graden naar het midden. Goed, dat is goed. La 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 la. Zo, wat een verjaardagstaart. Nom, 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 verrukkelijk. Die loosmurf, stel je voor, jarig op allerheilige. Oh, wauw, wat is dat? Het is een verrassing. Nee maar, nee maar, wat zou dat op... Ik had kunnen weten dat hij me zou smurfen. Ah, loosmurf, is het niet prachtig om jarig te zijn met allerheilige? Niet alle smurfen boffen zoals ik, grote smurf. Ik denk dat er niemand anders in het hele bos, niemand in de hele wereld jarig is op alle heiligen. Nou, loosmurf, ik weet er tenminste nog eentje, hoor. Verjaardagen, ma, wat moet je ermee? Een verjaardag op alle heiligen is stom, stom! Hoe heeft mami dat in haar hoofd gehaald? Nou, hier zal geen feestje zijn. Dat is er nooit geweest en dat zal er ook nooit zijn. Allerheiligen, pa! Verjaardagen, pa! En het idee dat die snertsmurven een feestje vieren... Au! Stomme vlieg. Het idee dat die blauwe beestjes een feest vieren als dank voor een goede oogst. Ik zou er niet goed van worden. Ik zal hen oogsten. Ik oogst hun blauwe koppen daar regelrecht af. Genoeg met die blijdschap daar, hoor je dat? Hou op! Nou ja, misschien stuurt mami wat harde rozijn. Dat heeft ze verleden jaar ook gedaan. En één voor Smul, en één voor Hip, en één voor Potige, en één voor Smurfin. En één voor... Ja, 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 ja. En één voor... Ja, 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 ja. Wat hou ik van allerheiligen. Jij niet, Harold? Ik verheug me er al op om de kindertjes aan het schrikken te maken. Misschien huilen ze wel. Oh, wat krijgen ze de schrik te pakken. Soms duurt het jaren voordat de schatjes er overheen zijn. Sommigen komen er nooit overheen. Ja, mijn schat. Zo dadelijk vliegen we langs de heilige maan. En dalen neer in de slapende dorpen. Laat ze hun knoflook maar uitdelen. Laat ze maar bidden. Laat ze maar doen wat ze willen. Maar Agatha de heks jagen ze daarmee niet weg. Luilaksmurf, neem Lol's wagen mee naar het bos en kijk of je wat rode bladeren als versiering kan vinden. Ja, grote smurf. Vlug wat, zo dadelijk is het tijd voor Lol's verjaardagsfeest. Ja, grote smurf. Ah. Ik heb al eerder gezegd, grote smurf, Lol's gebrek aan sociaal verantwoordelijkheidsgevoel is stuitend. Het was nog maar gisteren dat ik tegen Smurfin zei... Hé, hey, grote smurf. Tot ziens. Goeie reis. Oh, wat vreselijk dat ze weggaan. Nou ja, ze komen weer terug. Waar was ik ook weer? Oh ja, de blaadjes. Wat mooi zijn ze toch. Ziezo. Jullie zien er zo ook al mooi genoeg uit, maar de tijd gaat verder. Slaap maar, mijn kleintjes. Slaap tot volgend jaar. Oh, die nare extra ogen. Wat nu? Een of ander kind op zoek naar een allerheilige tractatie. Ze krijgen een tractatie. Ze kunnen een pak op hun donder krijgen met mijn stok. Kijk, wat hebben we daar? Er is toch nog iemand die wist dat ik vandaag jarig was. Eens even kijken. Van wie kan dat zijn? Mami, Peetvader, misschien... Ah, ik geloof. Hartelijk gefeliciteerd, Gargamel. Ja, ja. Gefeliciteerd, ja. Mij vernederen, hè? Ik geef je een allerheilige. Ik geef je een cadeau. La, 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 la. Ah, god, er is geen rood blaadje te bekennen. Ah, van al dat werk krijg ik slaap, zeg.
Ah, even een tukkie doen. Misschien zijn de blaadjes rood als ik wakker word. Jij waardeloze kat, je liet hem ontsnappen. Voor straf krijg je geen eten. Ah, daar is het. Ik zal die smurf een lesje leren. Mijn verjaardag bespotten, hè? Wacht maar af, deze allerheiligen zullen ze nooit vergeten. Zo, slaap zacht. Oh, ik hou van deze plek. Smurf gezien. Oh jee. Kijk mij nou. Oh, wat spijt me dat. Echt waar. Doe toch iets. Kunt u niks doen? Ja, ik zou wel graag willen, maar weet je, de herfst laat nou eenmaal niet op zich wachten. Maak me weer blauw. Ik kan je niet blauw maken met een rode toverstaf. Oh jee, ik heb niet eens een blauwe staf. Welke kleur heb u dan? Nou, er is rood zo te zien en wit en geel en natuurlijk groen. Wat zeg je van groen? Blauw. Oh, arme ziel. U moet nou meteen niets aan me doen. Maar op dit moment kan ik niets doen. Ik moet meteen aan het werk. De herfst kan niet wachten. Vader Tijd wil nou eenmaal dat het zo gaat. Dus u kunt er niks aan doen? Tja, een rode staf is een rode staf, weet je. Maar misschien wel als ik klaar ben. Misschien van de winter. Misschien op zijn laatst in het voorjaar. Ga maar gauw gerust naar huis en wacht op mij. Het duurt niet lang, hoor. Maar het werk gaat voor, weet je. Dit is vreselijk. Kijk mij nou. Zo kan ik toch niet naar huis. Ze zullen me uitlachen. Een heel fijne verjaardag op alle heiligen. Wow! Bak je pakje open. Dat doe ik. Maar eerst moet iedereen zijn pakje openmaken. Ja, ik heb ze allemaal door elkaar liggen. Begin met de A. B. Ik kan niet geloven dat een groep volmaakt zinnige smurfen zo dom kunnen zijn dat ze... Goh, Lolsmurf, wat aardig van je om mij op jouw verjaardag een pakje te geven, zeg. Ja, dat is het zeker. Jongen, wat een dag is dit. Mijn tweede pakje. B. B. Ik deel het maar met jou, baby Smurf. L. L. Oh, dat ben ik. Heeft iemand Luilok gezien? Hij is uren geleden herfstblaadjes gaan rapen. Dat is niks voor Luilok om een feest over te slaan. Windje, windje, geef uw zegen. Windje, windje, kom met regen. Regen? Nou ja, wat geeft het? Misschien spoelt het rood er wel vanaf. Eén ding is zeker. Zoals ik er nou uitzie, ga ik niet naar huis. Wel, heks,
mensen, op alle heiligen mag het nooit regenen. Geen van mijn kaarten heeft regen voorspeld. Er is iets dat niet klopt. Er is iets dat niet klopt. Ik haat regen. Het regent nooit op alle heiligen en ook niet op de verjaardag van een smurf. O, grote smurf, denkt u dat Luilak het redt in die storm? Jij denkt zeker weer dat ik overdrijf. Sneller, idiote vogel. Zie je dan niet dat we hoogte verliezen? Oh, had ik toch maar een bezem genomen. Ik geloof dat ik toch heb overdreven, Azrael. Lach niet zo, het is al erg genoeg. Ik geneer me zo. Misschien als ik even een uiltje knap. Agatha! Wat gebeurt er toch daarboven? Wie is dat? Ik ben het. Wie? Agatha! Gargamel! Wat doe jij daarboven, lelijk oud wijf? Wijf! Lekker weertje is het, hè? Een mooi staaltje van mijn fenomenale toverkunst, vind je niet? Oh, heb jij dit gedaan? Jij bent er de oorzaak van dat ik allerheilige mis. Jij hebt mijn hele avond verknoeid. Waarom? Waarom? Alleen maar om die smurf een hak te zetten. Besef je dan niet dat ik er een heel jaar op besteed heb om me voor te bereiden op deze ene avond? Besef je dan niet dat als ik mijn ronde niet kan doen, dat de kindertjes zelfs teleurgesteld kunnen zijn? Dus je begrijpt, vader Tijd, het arme schepseltje is helemaal rood. Ik weet gewoon niet wat ik doen moet. Hij schaamt zich zo. En dan mist hij waarschijnlijk ook nog Lol's verjaardagsfeest. Je beseft toch wel goed dat de tijd niet meer teruggedraaid kan worden. Dat idee is ondenkbaar. Mijn schuld, het is waar. Ik had moeten kijken waar ik toverde. Maar er is toch wel iets wat we kunnen doen, nietwaar? Niet. Nou, vader, het minste wat je kan doen is proberen. Weer teruggaan in de tijd, bedoel je? Moeder, dit is een ernstige zaak. Meer dan ernstig. Je doet zoiets gewoon niet, hè? Wil je dan mijn andere stafjes gaan halen? Nou, moeder, ik heb wel wat beters te doen dan jouw stafjes te halen. Laat er nou een pot smurf bij je Shem in de kast staan. Echt waar? Pak hem, Azrael, pak hem! Hebes! Kijk, kijk, kijk. Wat hebben we daar? Een rode smurf. Een rode smurf! Wel, wat heb je daarop te zeggen, hè? Hoe kan dat gebeurd zijn? Ik vraag mij af of zijn toestand de chemische samenstelling heeft veranderd. Hij is van mij trouwens. Denk je dat één rode smurf gelijk staat aan 6 blauwe? Ik zag hem het eerst. Nee, is van mij. Van mij? Goed, ga met een paar smurfen kijken of hij bij Gargamel is. Ja, grote smurf. Smurf in, vorm een groep en kom met mij mee, dan gaan we in het bos zoeken. Ja, grote smurf. En jullie? Ja, grote smurf. Doe die paraplu's nou toch eens weg. Ja, grote smurf. Ja! Mijn lieve Agatha, waarom praten we dit niet uit als redelijke mensen? Als je hem niet aan mij geeft, verander ik je in een pot. We kunnen delen. Wat delen? Ieder van ons maakt gebruik van hem. Ah, we snijden hem door midden. Dat lijkt me een goed idee. Waar zullen we dat doen? Met jou of met mij? Nou, zo te zien is jouw vogel niet in staat om te vliegen en het is te ver om te lopen. Bovendien komen mijn likdorens weer op. Ik vertrouw jou niet. Geef hier, ik heb hem gevonden. Ik heb hem. Ik maak een pad van je. Je hebt geen toverstaaf. Luilak! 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 Hier is hij niet! Ah, moedertje, wat maak je toch een verrukkelijke jam? Zie
ziezo, gebeurd. Oh, wat schitterend. Ik moet nou vlug naar Grote Smurf om hem te vertellen over die arme luilak. Oh, ik hoop maar dat vadertje Tijd zich bedenkt. Oh, schitter op, ik hou het niet uit. Botige, wat moeten we doen? Ik weet het niet. Ja, ik weet het niet. Hakata, op Allerheilige Avond. En is Luilak rood? Verbazend. Vlug, Smurfjes. Er is weinig tijd. Luilak is in groot gevaar. Oh, Grote Smurf. Hier is de wagen. Niet te geloven. Geloof jij dat hij in slaap is? Wat gebeurt hier? Oh nee, ze gaan Luilak in tweeën zagen. Oh, niks ervan. Dit idee is belachelijk. En waarom dan wel? Nou, ik heb eens nagedacht. Een rode smurf is zo zeldzaam. Ik kom op zoveel mogelijkheden. Gedroogd bijvoorbeeld is die heerlijk als chilipoeder. En hoe weten we nu of het een echte smurf is? Ik heb nog nooit een rode smurf gezien. Oh, schrik nou toch op! Oh, Grote Smurf, we moeten iets doen. Botige, die dekels. Luister nou, Agatha. Dit is een vergissing. We kunnen hem altijd nog als gijzelaar houden. Het duurt niet lang meer of die smurfen komen opdagen. Schrik nou toch op, Karnemel! Karnemelk, geef hier die zaag. Luister eens goed, oud wijf. Deze smurf, welke kleur hij ook heeft, is in zijn geheel meer waard dan in twee stukken. Ik vertik het jouw idiote idee uit te voeren. Kijk, een smurf! Oh, kijk, nog één. Nu! Hebes! Wat is dat? Oh, ze gaan er. Schiet op, schiet op! Het is allemaal jouw schuld! Niet doen, altijd niet doen! Niet doen, help! Help! Luister, Luilak, zo erg is het niet. Rood, groen, paars, wat hindert het? Als je maar een smurf bent. Ik zei nog tegen Grote Smurf. Merry toe. Moeder Natuur bedoelt het niet kwaad. Ze verknoeide mijn Allerheilige. Nee, niet waar. Bekijk het eens zo. Nu heb je geen kostuum nodig. Really? Misschien heeft het rood zijn wel voordelen waarbij je nog niet hebt stilgestaan. Really? Maar je moet hem helpen. Moedertje kan werkelijk niets doen. Die ene kleine smurf, natuurlijk kun je wel iets doen. Echt, vader, van de eenvoudigste dingen maak je zo'n... Heb je eigenlijk wel genoeg gegeten? Er is nog veel meer jam. Meer jam? Nou en of, veel meer jam. Moedertje, je bent wel overredend, zeg. Alleen voor deze keer zal ik het doen. O, vadertje, je bent een wondertje. Rode, witte, groene en gele staf. Haal niet van de wereld, maar wel van de smurfendroont eraf. Bekijk het van deze kant. Misschien kan het toch zijn nut hebben. Ik bedoel... Grote Smurf. Wat is hier aan de hand? Oh, ik weet het niet, Grote Smurf. Hij zat daar net nog, toen plotseling... Ik haat plotseling. Oh. Ik ben er weer. Ik ben blauw. Ja. Dank u, Moeder Natuur, waar u ook bent. En gelukkig Allerheilige. Net op tijd voor het feest, hè? Ah, net op tijd
voor een dutje als je het mij vraagt. Een heel fijne verjaardag op alle heiligen.